Cambuur op ziek naar leader in play-offs. Ares had 2 keer een woender nodig. En Erwin Seinstra van Hichtepunt naar Hichtepunt. Dit is de sport van maandag 30 april. Goeien en welkom bij Boppenslag op deze Koninginnedag. In deze uitsturing ik nog omtinken voor de zeilvoetballers van Avanti uit Stiens. De club is degradeerd uit de topdivisie en zit in Zwierwaar. Maar eerst voetbal, want Sportclub Cambuur begint morgen aan de play-offs. Die leiden in het promotie naar de eredivisie. De Leeuwers treffen MVV in Maastricht en sneun is dan de return in Leeuwarden. De Aroniëren winnen Mark de Vries en Sander van der Heijden bepalend in de play-offs. Maar zij binnen net fit. De vraag is dus nou, wat de Karel mat bij Cambuur. Als je aan Cambuur en de play-offs denkt, dan gaan de gedachten automatisch uit naar Mark de Vries en Sander van der Heijden. Zij stieren de vakende edities van de play-offs garant voor doelpunten en namen de ploeg op sleeptouw. Maar dit keer is de kans net zo groot dat zij weer bepalend binnen. De Vries had een blessure onder het koet en Van der Heijden onder de reg. Van der Heijden is net op de training en de kans is miniem dat hij überhaupt nog speelt. Voor Mark de Vries zocht het er een beetje beter uit. Ik heb vandaag voor de eerste keer weer getraind, zoals je kon zien. Eerste keer met de groep meegetraind. Het was vandaag niet een hele zware training, omdat ik natuurlijk morgen moet voetballen. Maar het was wel weer een keer leuk om er weer helemaal bij te zijn. Ja. Helemaal fit is het dus net, maar dat de Vries meegaat naar Maastricht is al mooi naam. Als de trainer zegt dat ik erin moet, dan ben ik wel klaar om erin te gaan. Ik heb voor mezelf wel het gevoel dat ik alles kan doen. Snap je? Ik ben helemaal vrij in mijn hoofd ook. En ik denk ook niet meer na over die kuit. En ja, dat voelt gewoon lekker. De bijdrage van de Vries zal eerst net zo groot wezen. Dus moet de andere spelers opstaan als leader. Nou ja, ik denk dat je als team zijnde moet opstaan. We hebben de laatste gedeeltes, fases van de competitie laten zien dat wij als ploeg zijnde, dat wij tot hele leuke dingen in staat zijn. En natuurlijk heb je dan altijd een aantal spelers die daar het voortouw in nemen. Dat zal dit jaar niet anders zijn. En dat verwacht je ook van de oudere spelers. Dan denk je aan Robert van Boksel, Leon Hezen, Oguzan. Dat zijn de meest ervaren jongens. Die zullen daarin de kar moeten trekken. En ik ben blij dat Mark morgen weer bij de selectie zit. Dat hij ook een bepaalde rol in de selectie heeft, die heel belangrijk voor ons kan zijn. De supporters komen bij dezelfde namen uit. Alhoewel. En van Bronkhorst. Hoort u van Bronkhorst? Ah, dat is Turk. Ja, Ozan Turk? Ja. Bokstel. Van Bokstel. Die is ook aan. Van Boksel. Oud MVV. Ja. Ozan Turk en Robert van Boksel, die worden zien als mogelijke leaders. Vervregen ze op de mannen wat ze er zelfs van vinden. Ja, tuurlijk. Kijk, ik moet sowieso belangrijk zijn voor het elftal. En, ja, we doen het met z'n allen. En als er gewoon een goed team staat morgen, dan is het geen probleem, denk ik. Ja, ik denk wel dat ik dat in mijn mars heb. En ik denk dat het ook wel min of meer de laatste paar, of tenminste eigenlijk na de winterstop wel gebleken is dat het goed gaat. En dat de jongens vertrouwen hebben als ik speel. En daarbij kan ik me eigen goed hoe zeg je dat, perifeer, ik weet niet hoe je het zegt, maar goed. Ja, dus ik denk dat het wel duidelijk is naar de jongens toe dat ze wat aan me hebben en ik aan hun. Dus. Je kan jezelf goed profileren. Dat was het woord, ja. Heb je voor jezelf dan ook zoiets van, ja, ik wil wel proberen de boel op sleeptouw te nemen? Ja, ik moet geen druk op mezelf leggen nu. Ik moet gewoon doen wat ik altijd doe. En ja, gewoon voor op de stijl wat ik zeg, gewoon strijden en mijn eigen spel spelen. En dan de rest komt vanzelf, denk ik. Ja, ik probeer een sein af te geven om voorop in de strijd te gaan en te laten zien waar het om gaat. En ja, ik hoop dat de jongens het oppikken en ik denk ook wel dat het goed komt. Van Boksel en Turk rennen dus net voort voor de verantwoordelijkheid. Als het er uitkomt is afwachten, maar ons zelfvertrouwen geen gebrek. Ook net bij Alfons Arts, die het uitsprutsen is over het doel dat zijn ploeg voor eigen had. Ja, daar moet je altijd mee uitkijken. Maar er is maar één prijs te halen en dat is promoveren. Dat hij hem makkelijk op praat, we gaan voor promotie. Ja, nou ja, je moet niet met een Olympische gedachte gaan spelen. Ik bedoel, het is leuk dat we onze doelstelling gehaald hebben en we kijken wel waar we komen. Nee, je moet voor jezelf een doelstelling neerleggen wat realistisch is. En wij denken dat het heel realistisch is. En het is mooi om te zien hoe snel en vol agressie dat uit de groep kwam. En ja, daar hoeven we ook niet te lang over te discussiëren. Wij als staf hadden dat ook al neergelegd bij onszelf. En het is mooi dat je, zowel als staf als spelersgroep, dat je wat dat betreft op één lijn zit. De Aroniëren wie Cambuur vaak dichtbij een goed resultaat in de play-offs. Maar het gaat toch krekt mis. Nog altijd Wildschut. Helpt uit. Wildschut. Oh, hij valt toch nog. Het is de invaller. Het is de invaller. Yannick Wildschut.
Ja, wat hebben we ervan geleerd? Dat je moet zorgen dat je er nooit van uit mag gaan dat het kruid al verschoten is. Want ja, vorig jaar stonden we 10 minuten voor tijd, stonden we eigenlijk al met 1 been in de finale van de play-offs. En ja, dat zijn ook weer typische play-offs. Dat kan in een paar minuten kan het omdraaien. En je moet gewoon zorgen dat je gewoon je eigen spel blijft spelen en ervoor gaat. En niet denkt van nou, we tillen het wel even over de eindstreep. Want dan krijg je wel eens een deksel op de neus. De Polonaise moet dus net te betiet inzetten worden. Maar ach, het is goed, ik ken in het dooi. De wedstrijd tussen MVV en Cambuur begint morgen om 8 uur en is van 11:08 naar rechtstreeks te volgen bij u op de radio. De basketballers van Lazo Lekare spelen morgen de 4e wedstrijd in de play-offs in Leiden. Om het Leiden snel verliezen in Den Bosch binnen de Brabanders nou wist van de hele finale. Leiden en Ares met Tiesdi uitvochtje wat de oren hele finalist wordt. Terug de sensationele winst Arne Tonzi op Den Bosch. Met 30 punten verschil had Ares dus nog zicht op de hele finale om de landstitel. Opmerkelijk, want 2 dagen eerder waren de ouders nog uitgejouwd vanwege een kansloze nederlaag in Leiden. Ja, dat is de wereld op zijn kop. Gewoon dinsdag zit iedereen in de mineur en denk je van waar zijn we in godsnaam mee bezig. En vanavond is Polonaise. Ja, dat hoort schijnbaar bij topsport, dat hoort bij ons en dat hoort bij basketbal. Ja, dat maakt het mooi. Er is wat verloren bij de ploeg van Erik Braal na dat zwiere verlies. Er is wat losmaken bij zijn spelers. Ik denk dat het hele team eigenlijk een bijdrage leverde. We waren verdedigend gewoon echt heel goed. We hielpen elkaar. Dat blijkt ook wel uit de eindcijfers. Ze schoten onder de 40% schotpercentage. Wat uitzonderlijk goed verdedigd voor ons is. Op het moment dat het moet. En dat toont aan dat we veerkrachtig zijn, zou ik willen zeggen. Lance Jeter is een wichtige speler voor Ares. Hij vindt likwijls dat het grootste part van de overwinning dat te schreeuwen is aan de trainer. Oh, he's a big part of it. Just staying positive. I mean, yesterday's practice, he was very positive. Just tell us, just go out there, have fun. Don't worry about nothing. Don't worry about the score. Don't worry about plays. Just play loose and just think about the game. And that helped us a lot. I mean, we had a clear mind going into the game, and he's a very big part of that. Het blijft een opmerkelijk verhaal. Op 10 jonnen met 32 punten verschil verliezen en dan 2 dagen later winnen met 30 punten verschil. Hoe is dat mogelijk binnen een team in zo'n kwartiersbestek? It's just pride. It's just coming together as a collective unit and coming together to one goal. We knew that we had a bad showing Tuesday at home, and we just wanted to come back and give the fans something to cheer about and give people something to talk about, and we did that. We waren op zo'n soort wedstrijd aan het wachten. We zijn al heel lang, vanaf kerst zijn we aan het struggelen en de blijdschap die er ook was in de kleedkamer, spreekt boekdelen. Want dit wilden we heel graag en we wisten dat we dit konden en het is mooi dat we dat ook nog even laten zien. En in Ien zeggen het er fleurig uit van Ares, want ze staan onderling met Den Bosch in het voordeel. En als Den Bosch snijn verliezen zou van Leiden, zou Ares een ronde verder wijzen. Hoe oors zou het gaan? Den Bosch won met maar liefst 24 punten verschil van Leiden en is nou als eerste wis van de hele finale play-offs. Het was, tot donderdag was het heel slecht. Het was donderdag weer heel positief. En na gisteren is het denk ik heel ingewikkeld geworden. Maar goed, er is nog steeds een kans. En als je een kans hebt, dan moet je hem nemen. Dus is er niks gebeurd. Als het toch een krankzinnige play-off zijn, laten we dan ook maar meteen dinsdag voor de laatste daverende knal zorgen. Ares had het altijd dreigd in Leiden. 1 keer wat er won. In oktober 2011. Daarna waard alles dit seizoen verlen. Maar als klapper de play-off wedstrijd in eigen huis met 32 punten verschil. De allerlaatste wedstrijd moet nou beslissen waar het teruggaat. Als Leiden wint is Leiden terug. Als Ares wint komen alle ploegen op 4 punten en beslist het doelsaldo. De kans is 1, we moeten met 16 punten verschil winnen in Leiden. En dat is eigenlijk het enige wat je moet doen. Dus een winst alleen is niet voldoende. Het gaat om doelsaldo. Dus je moet met 16 punten verschil winnen. En als dat gebeurt, dan zijn we klaar en dan gaan we naar de halve finale. En dus had Ares nog 1 wedstrijd om toch nog terug te gaan naar die hele finale van de play-offs. Dan moet er per vast woen worden in Leiden en het liefst met roeme cijfers. In alle andere gevallen is het seizoen voorbij. Wat Arne Tonzi een wonder weer. Wat Matthijs dan worden?
Ik weet niet wat het bovenliggende iets van een wonder is, maar een dubbel mirakel misschien wel. Ja, ik weet het niet. We zullen dinsdagavond zien. En als het dan afgelopen is, als we het niet redden, dan zal het heel jammer zijn. Dan hebben we ons geknokt tot het laatste moment. Maar wonderen bestaan nog en wonderen in het kwadraat misschien ook nog wel. Zij is dat. De zeilvoetballers van Avanti gaan nu voor het laatst in de topdivisie spelen. De afsluitende derby in Leekster Eagles waard mij 8-1 verlen. De Stienzers zijn na 3 jaar op het hoogste niveau nou degraderen. De enige Friese ploeg die het op dat niveau uitkwam had te krijgen met financiële zwierigheden. Met er een tal spelers opstapten en er te min kwaliteit in het veld stiet. De club wil nou op een treetje leger een orenkoers varen. In de laatste wedstrijd op het hoogste niveau kunnen Avanti geen potten breken. In Leekster Eagles blijven de Stienzers lang bij, maar in de laatste 10 minuten krijgt Avanti toch nog een dikke nederlaag te verwerken. 8-1. Onvierder Tim Hof neemt na 4 jaar afskiën met verlies en degradatie. Ja, het zit erop. Beetje jammer dat het zo eindigt. Het zijn op zich 3 mooie jaren geweest. In het laatste jaar wat minder. Hoe oors weer de situatie in Ierlien? Toen trainer Jagdiel Singh bij zijn afskiën dit zei. De ploeg die we nu opgebouwd hebben is een hele jonge ploeg. Wat nog jaren met elkaar kan voetballen. Dus als ik de ploeg verlaat op play-off niveau, dus als ze nu plaatsen, dan weet ik dat het de komende jaren goed zit bij Avanti. Als deze jongens allemaal bij elkaar blijven, dan denk ik dat wij over 2 jaar wel landskampioen kunnen worden. Het aanstaande seizoen is voor Avanti Likwols dramatisch verroen. Zowel sportief, financieel als bestuurlijk hadden Stienzers een protte te verwerken. Ja, hier wel een jaar waarin we een heel protte leerd hadden. We zijn eigenlijk de laatste jaren in vogelvlucht ben we echt van de eerste divisie, eredivisie, topdivisie gaan. En nu komt correct is de rest van Nederland, komt de recessie in. En dat betekent op financieel gebied dat we het vorig jaar al vrij moeilijk hadden. Maar dat dit hier dus echt de nekslagjoen had. De gevolgen wienen grut. Een tal spelers stapte tussentijds op, de resultaten wienen men en degradatie weer net te keren. Ja, uiteindelijk wil je graag in de topdivisie voetballen, wil je partij kunnen bieden. En met een wat volwaardigere groep, completere groep, dan had je betere resultaten kunnen boeken, denk ik. Maar ja, door het noodlot, blessures, ook een aantal jongens die afgehaakt zijn vanwege de perikelen binnen de club. Moet je het toch doen met een uitgedunde selectie. Onvierder Tim Hof speelde 4 jaar voor Avanti. Hij had bij het bestuur bekendmaken dat hij na dit seizoen ophoudt. Nou, het is, voor volgend seizoen is het niet voor elkaar. Dit seizoen was het niet voor elkaar. Dus een te smalle selectie spelers die ermee stopten omdat de reiskosten niet meer vergoed werden. Nou ja, voor volgend jaar is het ook afwachten hoe het komt. Ik zei, ik heb mijn portie nu wel gehad. Ik vind het mooi geweest. Ik ga ergens anders voetballen. De selectie van Avanti zal de takkensseizoen heel oors uitzien. Het bestuur stelt ernaar oren eerst stellen om spelers die in Stiens spelen willen. We hebben nou we beginnen nou voor de spelers die bij ons voetballen willen. Om de naam Avanti en om het speeltje voetbal. Dus het is net meer zo dat wij met grote bedragen komen dat we zeggen van oké, je kan hier komen te spelen en dan krijg je een bepaald bedrag. Wij gaan nu echt uit van de spelers die om het zeilvoetballing bij ons komen. Hier in de regio is genoeg potentieel om weer een mooi team op te zetten. En daar richten we ons nou op. Dus met die spelers zijn we bezig en dat lijkt behoorlijk positief. Een trainer zijn, dat ben echt kritisch ontzien van wat is een goede trainer die misschien nog net zo vol ervaring had, maar die wel enthousiast is en die de jonge groep weer helemaal opleiden wil. Zou het in deze fase misschien ook niet beter zijn om eerst 1 stapje terug te doen? Ik denk dat dat heel wijs is. Dat iedereen binnen de club weer even adem kan halen, orde op zaken kan stellen, alles weer even ordenen en dan met een frisse blik richting de toekomst weer. Is het dieptepunt West? Ja, wat ons betreft wel. Ja, wij zeggen echt met positieve gedachten naar de toekomst. En wij denken dat volgend seizoen voor u een stuk makkelijker seizoen wordt. Voor assistent skietsruchter Erwin Seinstra van Dronriep stapel je de hoogtepunten dit seizoen op. Van de finale van het WK onder de Zonnetje naar de kwartfinale Barcelona AC Milan in de Champions League. Seinstra wie erbij. En daar komt het EK deze zomer nog bij. Dit weekend moest Seinstra in Polen melden voor een tal testen. En de tarriering daarvoor wordt door de KNVB serieus ompakt. De assistent skietsruchters die deze zomer naar het EK gaan, krijgen deze beetje een boete spultraining van de kiezen.
Die zit onder leiding van Adriaan Inia van Gietjerk, die zelfs ook assistent op topniveau wie. Niet ouwe hoeren, gewoon spelsituaties nabootsen. Ja? Zo dicht mogelijk bij de spelsituaties. Er worden dus een aantal boeten spulgevallen spelen en die worden alle keer opnamen door een camera. En dat wordt voor een dag na een serie. Gaan we dat evalueren hier achter in de kantine op een beamer. En een groot projectiescherm. En dan kunnen we zien hoe de beslissingen binnen en of die goed binnen. Of dat er misschien nog wat meer risico gedaan worden moet. Maar daar ben ik wel van overtuigd dat het goed is. Ja? Dus, man, ben goed. Of zie je het er net. Het wachtje is dan op de haatpersoon. Schietsjochter Björn Kuipers is eerst. Hey, jullie topper zit daar in de auto, hè? Dat weet je er al, Erwin. Goedemiddag. Goedemiddag. Zit hier heel wat te wachten hebben, krijg je het van Adriaan Inia. Ja, nou mooi, dat klopt. Mooie training op het programma, goede speeltraining, dus dat wel zin in. Het EK moet voor Seinstra het klapstik van een seizoen vol hoogtepunten worden. Het begon met de finale van het WK onder Sanchen in Mexico van meer dan 100.000 taskogers in het imposante Aztekenstadion. Daarna volgen de Supercup tussen Barcelona en Porto, een paar toppers in de Eredivisie en een paar weken de kreker in de Champions League tussen Barça en AC Milan. Ja, dit kan het mooier. Als je verleden hier stiet, toen wist ik dat ik naar Mexico tak hier voor het WK onder de Sanchen. En als ik dan daarna zo'n topseizoen heb, waarin ik ontzettend volle mooie en grote wedstrijden heb en dan straks ook nog het EK. Ja, dit kist van tevoren net scrouwen. Maar het brengt echt druk mooi, want bij zulke grote wedstrijden wil je het aanrekenen op flaters. Nu dus ongetwijfeld ook de spanning bij de scheidsrechter. Als het als 4 is, ja, natuurlijk, dan komen er wel even extra spanningen voor. En zeker op een wedstrijd daar zelf. Maar waar ik altijd zijn, wat er gebeurt, de mag er altijd van kunnen genieten. En dat is echt het moment bij Barcelona verleden weekend het veld opkomen. Is even zo'n genietmoment. Maar dan het fluitsignaal is waar de trapt, dan is de focus alleen maar op een wedstrijd. Waarom nooit de training? Inia laat eerst uit wat de bedoeling is. Gewoon, het is een officiële wedstrijd. Ja? Dus probeer ook net te doen alsof het een officiële wedstrijd is. En Van Boppen registreert de camera als de assistenten goede beslissingen nemen. En na 5 situaties volgt voortdurend een evaluatie. Oké, we gaan even kijken naar boven. Geen buitenspel. Goeie beslissing. Positie perfect. Ja, dacht ik. Oeh, zag ik daar een beweging? Ja, dan was ik gewoon scherp wezen. En dit is gewoon leuk om te doen. Dit is een hele goede oefening voor u. Seinstra is een vaste assistent van Björn Kuipers. Ze jaren tot de top van Europa en de gearwerking tussen beiden is dan echt perfect op elkaar stemt. Hij heeft natuurlijk prima gepresteerd in het afgelopen jaren. En ik bedoel, als kroon moet ik toch wel zeggen dat ik Erwin heel goed heb leren kennen na de wedstrijd die we hebben gedaan in de Supercup, Barcelona-Porto. Daar heeft hij een fantastische wedstrijd gevlacht. Dat heeft het vertrouwen gegeven om meerdere wedstrijden met hem te gaan doen. En die zijn eigenlijk allemaal heel goed verlopen. Ja, wat maakt hem zo goed? Hij is scherp, hij is alert, hij is gefocust, hij leeft voor zijn vak. En en het is ook nog eens een keer een hele prettige persoonlijkheid. Daar sluit Inia hem bij aan, want hij is lyrisch uit Seinstra. Hij is bescheiden, maar hij weet precies wat er van een assistent verwacht wordt. En hij weet wanneer dat er de verantwoordelijkheid nemen moet. En fysiek zit er gewoon hartstikke goed in elkaar. Hij is rustig, hij laat zich net al uit wat of in of wat dan ook. Dus dat is gewoon klasse. En dat is echt bij de training te zien, want bij alle situaties is hij scherp en is zijn beoordeling goed. Volgens mij foutloos, hè? Ja, heel goed. Ja. Leuke oefening, denk ik. En ik denk dat deze ervaring kan in ieder geval bij mij nemen naar Warschau. Dus een goede oefening, denk ik. Ja, hoe belangrijk zijn zulke trainingen, Erwin? Ik denk dat ze heel belangrijk binnen. Dit is voor u gewoon een ideale praktijkoefening. Dit zijn de moeilijkste boetespulsituaties die in een wedstrijd binnen. En om die nou te kunnen bootsen op zo'n training, ja, dat is het ontzettend volle van leren. Nou, 100% scoren, dus dat ligt erop. Ja, dat is een lekker gevoel, hè. En dan zag je de sport in Boppenslag. Toen zie dan weer er weer, maar het Boppenslag Café. Nou dadelijk is er Nijs in Joert. Graag om dadelijk, maar hoe dan ik een heel mooi joent te wensen. Doeg!